Welkom. Nou, mijn man die kreeg Parkinson en we zeiden, nou, we willen verder met ons leven. En we waren toch wel een beetje, ja, we misten thuis hinstersport wat we deden. En we zeiden, dan maken we daar ons levensverhaal van. En dan kan we het mooi aan de mensen vertellen en we hebben er zelf ook nog wat doen. En we bleven een beetje, ja, bij de tijd zo. En dan gaat het dan. Dus je beelden je levensverhaal een beetje? Wij beelden ons levensverhaal uit. Zo moest het zijn. Ik ben net altijd niepen en echt een seemke stik net. Het is gewoon, het is van ons. Wij, hè, en we willen mensen ervan, ja, die Mooi kennen. Ja, die ik mooi zien kennen. En het is dus je levensverhaal, en dat wat een mooi verhaal? Jawel. Ja, nou, er zijn wat ups en downs. Ja. Ik heb een jonge man uit West in het ziekenhuis omgekeerd met. Nou, dan hebben we later een hartoperatie gehad. We hebben 2 keer een hernia-operatie gehad. Nou, ik zag er van alles op wat. Dus dat zet de eerste het verhaal zo net zo mooi in, hij daar maar beginnen. Dus dat is voor u eigenlijk aan de kant, achterwege. Ja. En we kunnen net alle keren omklimmen en dan de kap erbij en proberen wat uit te vinden. We hebben door hersteld, maar we wilden wel van leven en genieten en de beste nog. En dat, ik hoop dat het meestelijk stimuleert. Want daar je wat hebt, zoals Parkinson, dat je het dan nog wel verder leven kennen. En dat je het dan nog wel mooi herkennen. Het is de ups en downs, hè? Want ja, hij zei ik was een verkeerde dag. Maar dan moet je, ja, dan ga je dan maar weer heen. Ik ben altijd heel warm bewust, dus dan is de eerste, ja, we vallen wel in het gat eerst even. Hè? Ja. En vooral omdat we krek ophouden willen van de borkerij, want nu toezoet wijzen. Ja, ja, en dan is het, maar we hebben een mooi huisje, we zitten hier prachtig. Ik ben wel tevreden tot Safia. En met elkaar? En we hebben gehoord dat het nog 15 jaar trouwd kreeg wist. Nou, dat is prachtig toch? Net de hut erop hier. Ja, we hebben zo lang uithouden met elkaar. Ja, dan. Dus hier is een heel lang. Ja. Maar goed, dat redden we wel. Ja, kom voor kleur. Hè? Ja. Goedemorgen. Waar ben je mooi aan man? Wat wij aan het Wij wachten even praten, hè? in buurten. Buurten. Ja, hier mag ik bij. Ja, dat dacht ik wel. Je beter dat meisje maar even vregen. Want die had een hele protte te vertellen. Johan Protte te vertellen? Vertel, Ga dat door. Dat zei hij. wat heb ik te vertellen? Vertel die man eens even, want dan zei ik maar erbij wezen. Oh ja. Nee, ik moet even helemaal wat te saai. Dus je bent in de tuin bezig? Ik ben in de tuin bezig, ja. Er lag elke dag kattenstrand in. Maar wie die katten dat binnen, weet ik niet. Nee. Nee. Als er nog een oplossing geweest voor die kattenstrand, Nee, maar dan moet je eerst ontdekken wie dat doet van mij. ja, door een kat. Maar ik moet weten van wie die katten binnen. En dat je dan ontdekken welke kat het is, dan is hij nog net je zeker. Nee, dat mag ik me net op rekenen. Wat doe je dan? Hè? Wat ik doe? Ja, dan. Nou, dat vertel ik me net. Nee? Nee. Iets allemaal? Ja. Nee, het maakt me net. Maar het is ook een beetje bemesting toch, wat katten stond erin. Ja, dan kan het mooi waar en ik ga leren onkroet en we een hekke hand onder de strand. Oh nee? Oh ja. Nou, dan moet je komen, want anders wel weer de helling. Oh, ik, Nee, wist dan niet, maakt er geen band nodig van. ik wist niet dat je boos was. Nee, ik ben net boos. Ik weet niet meer hoe dat gaat. Twee zaadcellen, die kwamen koortje in. Zou hij hier eens zien door wat best opbleek om mijn neus? Ja, hij zat geen directe piep uit. Snap je hem wel? Nee, lees me zitten. Ja.